Is het weer zoiets? Staat die grij weer bij de deur? In een drekstut op de dorpel is het weer hoe het gebeurt. Ja, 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 is het weer zoiets? Is ze weer kreeg gemak? Is de golden koets gewoon slingeren en van de weg geraakt? Dan moet ze doen wat een man moet doen. En dat is lopen, lopen. Ja, blijven lopen, lopen. Ja, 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 lopen, lopen. Die leven lang. Is het weer zoiets? Dat is het lot van een charmeur. Als de leefde te hard gaat branden, gooit de water op het vuur. Dan moet het doen wat een man moet doen. En het is lopen, lopen. Ja, blijven lopen, lopen. Ja, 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 lopen, lopen, die leven lang. Dus moet ze doen wat een man moet doen. En dat is lopen, lopen. Ja, blijven lopen, lopen. Ja, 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 lopen, lopen. Leven lang. Lopen, lopen. Van de weg door het graf. Ja, blijven lopen, lopen. Het verreden en een paard. Ja, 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 lopen, lopen. En wat ze waren is dat paard gaat op en af.